30 mei starten de kinderen van basisschool Sint Oda uit IJsselstein met de sponsorloop Wandelen voor Water. De kinderen liepen nagelang hun leeftijd met flessen water van 1 tot 6 liter in hun rugzak en maakten afstanden van 1,7 kilometer voor de allerkleinsten tot wel 6 kilometer voor de kinderen uit groep 7 en 8. Het project Wandelen voor Water werd deze dag letterlijk wandelen met water. Dit alles voor een belangrijk doel. Wij vinden het belangrijk als school dat kinderen ook kennis maken met kinderen in andere werelddelen, hun manier van leven daar. En dat het niet zomaar vanzelfsprekend is dat er net zoals bij ons heel makkelijk water uit de kraan komt. Maar dat ze daar in Kenia toch wel iets meer voor moeten doen. Hoe zou jij het vinden als je iedere dag in zo'n ontwikkelingsland met die 6 kilo water zou moeten lopen van ergens naar je eigen huis? Ja, niet zo leuk, want het is heel zwaar en dan kun je niet naar school en school is wel heel belangrijk. Nou, niet veel, want dat gaat mij niet lukken. Niet fijn. Nee. Ik zou het niet fijn vinden. Ik denk ook niet dat ik dat zou halen. Waarom doe jij vandaag mee? Omdat ik de snelste van de klas wil worden. Wat is er aan de hand vandaag? Want de arme landen willen water hebben, maar die hebben geen water. En dan ga jij meedoen om te zorgen dat ze water krijgen. En hoe doe je dat? Om water te rennen en dan krijgen we geld en dan kunnen we een pomp kopen. Ik vind het wel een heel belangrijk doel. Wat is het doel? Om in Kenia een pomp te zetten. En waarom vind je het zo belangrijk dat dit project wordt gedaan? Omdat mensen dan gewoon makkelijker water kunnen halen en dan kunnen ze later ook een makkelijker leven. En wij hebben het ook, dus waarom hun niet? Wat water betreft gaat het in Kenia anders dan in Nederland. Inge en Ferdi van Stichting Namelok zijn de uitdaging aangegaan en via omwegen gekomen waar ze nu zijn. Namelok betekent zoet, een toepasselijke naam voor een zoetwaterputtenproject in Kenia. Eerst heel veel op vakantie geweest in Afrika, gek geworden van Afrika. Besloten vrijwilligerswerk te doen. In 2005 hebben Ferdi, mijn vriend en ik, een half jaar vrijwilligerswerk gedaan in Afrika. Ik was leerkracht op een basisschool in Nederland. Wij kregen geld mee van de kinderen van onze school om een school te helpen. Er was een school die water wilde. Stichting Namelok ontstond. En wat beoogt de stichting? Nou, eerst gezegd hebben we, Namelok is een heel klein dorpje in Kenia, waar we begonnen zijn. En heel simpel, wij zeggen mensen waar water in de grond zit, waar ze het beste een gat kunnen graven, hebben ze water bereikt, dan zorgen wij voor een fundering en een pomp. Met als doel mensen schoon drinkwater hebben, kinderen in elk geval meer tijd hebben om naar school te kunnen, de vrouwen niet meer zo belast worden en schoon drinkwater, dus minder ziektes. Hoe gaat het op dit moment in dergelijke dorpen wat betreft de watervoorziening en het water halen? Als wij er niet zijn geweest, dan is het vaak heel ver lopen, een kilometer of 4, 5, ergens een slootje vinden en vervuild water mee naar huis nemen om te gebruiken. Als wij geweest zijn, dan hebben ze meestal een put dichter in de buurt en is het water schoon. Nou, Ferdi en Inge van de Stichting Namelok die zijn in alle groepen geweest vorige week op 2 dagen om een gastles te geven over het project in Kenia waar zij elk jaar naartoe gaan om daar nieuwe putten te slaan om water uit de grond te kunnen pompen. In alle groepen zijn ze geweest, ze hebben filmpjes laten zien, ze hebben laten zien hoe die pompen eruit zien, hoe dat zo'n put gemaakt wordt. Vele rondjes werden gelopen door de kinderen van Sint Oda en er werd een prachtig resultaat behaald. Nou, wij, de kinderen eigenlijk, ze hebben €1.988,52 opgehaald. Maar de directrice kwam net nog met een achtergebleven envelop. Dus ik heb gehoord dat ze aan de €2000 zijn gekomen. Die wij mee mogen nemen naar Kenia. En dat betekent? Dat betekent dat wij in december, als we teruggaan naar Kenia, 2 pompen kunnen plaatsen. En weer 2 gemeenschappen blij kunnen maken met schoon drinkwater. Stichting Namelok heeft het druk met hun projecten, omdat zij zelf op pad gaan en putten realiseren in Kenia. Voor meer informatie kunt u kijken op hun website.